and see into the tree. Treat me like a fool. Treat me mean and cruel. But love me. Break my faithful heart. Tear it all apart. Yeah, but love me. Won't you love me? If you ever go, darling, I'll be oh, so lonely. I'd be sad and blue, crying over you, dear only. I would beg and steal, just to feel your heart beating close to mine. Well, if you ever go, darling, I'd be oh, so lonely. I'd be sad and blue, crying over you, dear only. I would beg and steal, just to feel your heart beating close to mine. Well, if you ever go, darling, I'd be oh, so lonely. Begging on my knees, all I ask is please, please love me. Oh, yes, Come closer and see into the tree. 11 en 12 januari van dit jaar werden de Braziliaanse deelstaten Rio de Janeiro en São Paulo getroffen door overstromingen en modderstromen. Veel mensen werden in hun slaap verrast. Wegen, bruggen, telefoon- en stroomverbindingen werden vernield. Sommige dorpen in de bergen zijn volledig van de kaart geveegd. In totaal zijn bijna 92.000 mensen op de een of andere manier betroffen. Het was de grootste ramp in Brazilië in 50 jaar. In het Active Life Center in Vaals, de plaatselijke gezondheids- en fitnessclub, werd op 26 maart een benefietavond gehouden voor de slachtoffers van deze ramp. Georganiseerd is deze avond door de Vaalse Samia Sittel, zelf Braziliaanse van afkomst. Hello everyone, thanks for coming. Omdat geld inzamelen voor het goede doel geen droge zaak hoeft te zijn en omdat Samia van cadeautjes geven houdt, had ze een zogenaamde swap party georganiseerd. Hierover later meer. Veel Vaalse ondernemers in winkels en meerdere Akener organisaties hebben de actie gesponsord met hun producten of met hun medewerking. De hele avond door konden de deelnemers aanschuiven voor een knipbeurt. En voor een Braziliaanse sfeer zorgden de uiteraard Braziliaanse hapjes en optredens.
zoals aan capoeira-voorstelling. Capoeira is een Braziliaanse vechtdans. Het is meer een spel zonder winnaar of verliezer dan een wedstrijd. En het is belangrijk dat de capoeira-dansers naar de muziek luisteren en erop bewegen en reageren. Ook het klappende en meezingende publiek dat er in een cirkel omheen staat, hoort er echt bij. Toen stond er een tulbanddemonstratie op het programma. Een stuk of 6 verschillende manieren waarop je een tulband kunt wikkelen passeerden de revue. Sissy denkt dat de tulband weer helemaal terug gaat komen in de mode. Hier ziet u de forró. De forró is een dans uit de woestijnachtige gebieden in het noordoosten van Brazilië. Het is een sensuele danssoort waarbij heel close gedanst wordt. Op het platteland waren en zijn de daverende forró-feesten nog steeds een belangrijke gelegenheid om een eventuele partner te leren kennen. Tegenwoordig is de forró heel populair als ballroomdans onder de jongeren in heel Brazilië. Tussen de bedrijven door werden er heel wat prijzen verloot onder de deelnemsters. It's another present from Moy. I have number 1. Who is number 1? En er was een veiling van bijzondere en waardevolle accessoires. Biggest offer is from Astrid. Alle prijzen en veilingstukken zijn gesponsord door Vaalse bedrijven of gedoneerd door privépersonen. En toen kwam een van de hoogtepunten van de avond, de modeshow. De collectie bestond uit tweedehands spijkerkleding. Alle spijkerkleren zijn afkomstig van de vriendinnen en bekenden van Samia. En ze zijn door Samia eigenhandig omgevormd tot de stukken die te zien zijn. Bij het ontwerpen van de kleren had ze zich laten inspireren door de Flower Power. En zo zijn er bloemrijk versierde, vrolijke nieuwe lentekleren ontstaan. Belangrijk voor Samia is het concept mode zonder slachtoffers. Door hergebruik wordt het milieu ontzien en met de inkomsten uit de verkoop van de kleren worden mensen geholpen. Gepresenteerd werd de collectie door de oorspronkelijke eigenaressen van de kleren, die tot hun eigen verrassing hun eigen nieuwe oude kledingstukken op de catwalk mochten presenteren. Take something home for yourself. No one will be using the same thing. It's very unique what you see here. Thank you very much for your attention. Okay, agora Alle spijkerkleren en de tassen waren na afloop van de show in de foyer te koop voor het goede doel. Met ongeveer €15 kan één familie in het rampgebied voorzien worden van een noodpakket voor 1 maand. Doel van Samia is het om 100 families op die manier te helpen. En uiteindelijk was het dan zover en kon het swappen, het ruilen van de kleren, beginnen. Iedereen had enkele kledingstukken meegenomen en mocht een gelijk aantal tweedehands nieuwe kleren uitzoeken. Dat is het principe van een swapparty. Het fenomeen swapparty bestaat al een paar jaar. Het komt oorspronkelijk uit New York en Londen en het is een ware hype aan het worden. In tegenstelling tot veel rommelmarkten gaat het hier om kwalitatief goede kleding, merkkleding of zelfs designerstukken. En doen juist mensen in goede doen en ook veel BN'ers mee aan dit soort parties. Op zo'n avond is ook de sfeer heel belangrijk. Er zijn altijd wat drankjes en hapjes en lekkere muziek en dat de rest van de kleding naar een goed doel gaat. Bijzonder aan deze swapparty was het heel uitgebreide programma vooraf. En dat alle inkomsten van de avond ten goede komen aan de mensen in Brazilië. Mocht u ook een financiële bijdrage willen leveren of een kledingstuk uit de collectie willen kopen, neem dan contact op met Samia Sittel. U kunt ook rechtstreeks geld overmaken op de bankrekening van Simpara Familia, de Braziliaanse hulporganisatie waaraan alle inkomsten van de avond en uit de verkoop van de kleding worden geschonken.
Sehr herzlichen Dank meinem deutschen Kollegen Egon Weber. Mein eigenes Filmmaterial hatte sich zu einem Großteil als beschädigt erwiesen. Egon Weber hat mir daraufhin ganz spontan all sein Filmmaterial zur Verfügung gestellt und damit diese Sendung wieder möglich gemacht. And see into the tree. Een stukje vaderland, in het uiterste zuiden aan twee kanten ingesloten door België en aan één zijde door Duitsland, is heel anders gevormd dan het vlakke Noord-Nederland. De bodem is van een geheel andere samenstelling. Het is heuvelachtig, zoals in geen andere streek. De bodem bestaat voornamelijk uit las en kalk, die beide samen, of elk apart, de plantengroei een heel ander karakter geven dan elders. Zuid-Limburg. Wanneer de zomer in aantocht is, trekken de Limburgers naar oud gebruik, ingetogen en eerbiedig achter het heilig sacrament en vragen in uiterste ootmoed dat hun schepper zijn zegen aan hun arbeid en aan hun land zal willen schenken. Langs de dorpswegen, in de weilanden en de velden vindt men dan hun woningen liggen als stijlvolle bouwwerkjes, dikwijls van zeer eenvoudige structuur. En de bewoners doen door hun fleurigheid denken aan bloemen die de woningen stofferen. Leufkens wordt vooral geïnteresseerd in vakwerkboerderijen. Een van die boerderijen die hier gefilmd heeft, en dat heb je kunnen zien, dat is Hoeve Spetses hier in Mechelen. Koen Egge, bouw- en cultuurhistoricus, kun je ons gaat vertellen over die Limburgse boerderijen. Hier zit actief in het behoud van ons agrarisch erfgoed. Ja. Kunt je vooraleerst uitleggen wat daarmee bedoeld wordt, agrarisch erfgoed? Eigenlijk alles wat te maken heeft met boerderijenboe en wat daar dan ruime zin bij werd. Dus ook schuren, stelkes, puthuisjes, bakkes, alles wat ermee te maken heeft. Omdat een boerderij natuurlijk goed meer besteedt dan alleen maar een schuur, een stal en een huis. Hè. En tellen dan alle boerderijen met? In een inventarisatie die voor jaren geleden vanuit de Boerderijenstichting Limburg hebben gemaakt, hebben ze voor alles gekwikscand wie dat tegenwoordig heeft, tot 1950. En dat waren er toen, maar dan heb ik het over 2002, in gans Limburg nog een 10.000. Maar dat zijn niet volgens mij alleen maar materiële zaken die belangrijk zijn? Nee. We hebben een open oog voor alle gebruiken die eromheen zijn. En per saldo natuurlijk het landbouwgebruik, hè? Dus, of het landgebruik.
Dus enorme wisselingen. Ik ga vanmiddag beginnen met schwabstoken. Dan heb ze de verhoorgstam fruit. En dat hoorgstam dat kwam eigenlijk pas rond 88 massaal op. Omdat er toen vanuit het Ruhrgebied en het Luxe Bekken veel vraag was. Er zijn een totale verandering van het landschap teweeggebracht. En de sloop na 1950, 60 van een hoop van die bomen natuurlijk ook weer. Hè? En zo verandert het landschap constant. Nou, zie vroeger veel kiasmekerieën. Niks meer van over. Dat wisselt heel erg. Als er iets dynamisch is, zeg ik altijd, is het het platteland. Ook in de bebouwing. Als ik als bouwhistoricus kijk naar een gemiddeld pand in Maastricht bijvoorbeeld, dan is er minder aan gebeurd, diks, dan aan een pand op het platteland. Want daar wordt telkens weer aangepast aan de functie. Met splitsen van gebouwen, was er nog dikshuis en weer nu boerdeneven enzovoort. Dus zelfs als je oude kaarten even inlegt, dat gehuchten aan het wandelen zijn. Dat is wel fantastisch. Meneer Slenter, hier zit er bewoner hier van de Spetseshoeve. De lui die voor u op de film van Leufkes gezien hebben, dat is uw pap en mam, hè? Dat is wel de pap en mam voor mij, ja. Die houden hier een boerderie? Oh, vroeger een boerderie, ja. En voorzien dat er pap met zo'n groot boerenpeet langs gewoon dichter door het land met bewerken? Dicht door het land met bewerken, ja, toch voor de eerste manier van het land bewerken. Wat wordt het voor een boerderie? Wat wordt het voor een soort bedrijf? Een gemengd bedrijf. Het worden koeien, kippen, varkens, een gemengd bedrijf dus. Wie zou dat vroeger overal eigenlijk zo zijn? Ja. Het had een bepaalde, waarde, zo'n gebouw. Ja. Emotionele waarde hebben we het dan ook, ja. Je zegt, er ging in eerste instantie tot 1950. Dan wil ik ook graag weten, wie weet gaat je terug of wie weet zit je terug kunnen gaan? Zoiets als wat ze vindt. Als ik als bouwhistoricus losgelaten word op een pand, dan kom ik vanzelf ook tot dateringen. Het oudste wat ik nu heb is midden 16e eeuw. Dus in Kottersen nog een heel mooi 16e eeuws pand gevonden. Dankzij de dynamiek is dat gans ingeboet geraakt. En als ze nu eens analyseren, dan vindt ze dus als kern een prachtig 16e eeuws vakwerkhuis. De 16e eeuwse boerderie die kon eigen bedoeld, vingen voor in Kottersen en is onderdeel van groepsaccommodatie Hoeve ten Bos. Ja, het vakwerk, dus de steunberen, die zijn aan de kant dus naar boven toe, naar het midden gericht. En bij deze kant is dat net anders. Normaal is dat symmetrisch. En vanwege de plaatsing van de vensters zitten de schragen in de balken zodat ze beneden samenkomen. De datering van de oudheid van het gebouw is bijvoorbeeld af te leiden aan deze balk. Dus in een later stadium is hij bekleed geweest, vandaar dat ze die verbindende negeltjes is. Maar hier zie je dus een heel mooie kral, die eigenlijk teken had dat het vroeger een voornaam huis is geweest. En dat duidt dus ook dat het uit de 15e eeuw is. Als het naar over is, dat is van middeleeuwse paringstekens. En dan ook, hoe ook eigenlijk uit af te leiden is dat de leeftijd heel erg oud is. Op die plek zit een timmermansteken en dat bestaat uit 3 strepen en een kruisje. Dat ving voor hij ook. En dan zie je hij dat dus hier de balken overheen lopen
En dat is ook gebruikelijk eigenlijk voor de 15e eeuw. En eigenaar Paul Fransen is van plan om deze hier oude boerderie op een verantwoorde manier te restaureren. En wie is het om in zo'n oud, of beter gezegd, wie is het om met zo'n oud gebouw te leven? Je zou eens toch waarderen, de oude dingen, de oude cultuur allemaal. Dus een onderhoud ervan. Want je hebt natuurlijk meer onderhoud neem ik aan. Toch vullen met de bijhels vult dat reuze met. Als je regelmatig bijhels. Want je moet regelmatig met de wit kwaas en met de zwart kwaas. En pliesteren af en toe, hè. Bijpliesteren en schilderen, ja. Die balken die worden vroeger met taar zwart gemaakt, maar ik denk qua milieu en zo wordt het immer lastiger. Hè? De kiest oude taar kiest niet meer, weet nu tegenwoordig. Weet de gries de oude taar, of de nieuwe taar met gries, dat blijft niet zwart. Ja. En het witsel, wie doet je dat? Kalk, en dat mengen. Gebluste kalk mengen en dat kun je schilderen. En dat is water, wel, ja. Ja. Wie heeft het hier in Limburg tot nu toe gedaan met ons culturele erfgoed? Als ik heel eerlijk moet zeggen, matig. Er is zeker in de jaren 70 rigoureus kapot gemaakt. Onherstelbaar gerestaureerd hebben we dat in Vakringen. Dat is minder, maar er gebeuren nog wel. Is er een bepaalde periode geweest dat dat... Ja, met name de jaren 70. Toen waren er mensen een enorme hoos in restauraties. Dat is vuil fout gegaan toen. Er gaat nog wel regelmatig het fout, maar die voorbeelden zal ik niet nemen. Maar het is jammer, want daarmee vernietigt ze de driedimensionale archief. Hè, want zo beschouw ik het dan. Hè. Is dat het kenmerken van een Limburg, vakwerk en leem? Nou, een van de... Wat is nog meer? Wat kennen we nog meer? De andere zijn natuurlijk het gebruik van natuurlijke bouwmaterialen. En die hebben we hier in een ongelooflijke hoeveelheid gehad. Mergel is het meest voor de hand liggend. Maar zeker als je hier in de streek kijkt. Daar hebben ze kwartsiet van Epe, daar hebben ze Devonische zandsteen uit Terziet en kolenzandsteen, neem het maar allemaal op. Nievelsteiner zandsteen. Het zijn allemaal materialen die gebruikt zijn, omdat ze direct in de omgeving voorkomen. Dus het wordt op zo kort mogelijke afstand wordt materiaal verzameld om te boeren. En daar passen die dingen. Als je hier boven op Bommerig het eerste bakkersgeest kijken, dat is de meest fantastische catalogus van de streek eigen materialen. Ja, en moest kijken wie fantastisch dat denken deed. Hè. En dan staat er wel weer dat vensterke wat vroeger dat film zien, maar het is kapot zenig. Wie kent dat? Dit is voor een uur jaar, als het ooit met voetbal is, dat kapot gestoord op ongeluk. Met gewoon ook weer dat gedaan, hè? Ik heb het gedaan met de zwager, helaas. En dit is wel een plek geworden. Maar het zit niet meer in de venster zelf? Nee. Weet je wat het voorstelt? Het zou het wapen van de familie Slenter zijn, familiewapen. En wat zijn uw plannen verder met het huis? Het is gewoon onderhouden, dus en proberen aan dezelfde stand te houden. Ja. En doorgeven de rest van de familie? Ik hoop dat ik kan overdragen in deze staat. Ja. Oké, in ieder geval bedankt dat we bij de gast mochten zien. Natuurlijk uniek om dan in een boerderie te zien die ook in een film voor kunnen. Ja. Dankjewel. Alsjeblieft.